Goedemorgen, ik ben André Bosma en straks na het eten dan ga ik je een waarpaardje vertellen en dan laat ik precies zien aan je hoe ik het nou doe met het waar. Want je bent natuurlijk eigenlijk hier wat voor waar ik al je vertel je en van hoe ik het al je doe. Maar eerst ga ik nog even lekker zielen. Maar die droom is dus een waarman te worden. Ja, het gaat al hier nou goed komen. Ik ben benieuwd. Ja, nee, ik hoop het zelf erg. Ik ben heel erg benieuwd. Heel alvast heel erg bedankt voor alles. Nou al, we zijn nog maar correct begonnen. ja, nou, als ik nog niet maar ik denk dat ik zit het wel vast even. Oh, ik had een hele tijd niks meer horen. Ik had zo'n honger. Ik ga eerst even wat eten. Ik had 2 dagen niks horen. Het is wel wat met ook te maken, hè, die André. Ja, ja, soms wel ja. Ken je dat wat verneren aan tafel? Jo, ja. Oh, oké. Ja. Zoals moet ik nog even het ADHD heel veel slikken. Ik heb die zo, ja. Maar die houdt wel minder. Nou, als je me doet, vind ik, kijk, wat even het ADHD veel slikken. Dan kun je de dokter vanzelf Ja, gewoon. die hoor. Dat ook nergens. Wat me net wel? Nee, inderdaad. Dat mag me net. Man uit. En wat gaan we nou direct doen? Dan ga ik eerst het nice even hier. En van Friesland naar Ralident. Het waar natuurlijk, dat je dat natuurlijk al je biedt, maar kan je bieden. En dan let op het weerpraatje, dat gebeurt dan echt direct. Ik? Ja, mij wel op in beeld. Ja. Heer, gaat varen in de hemel. Wil danken voor het heerlijke eten en drinken. Wil danken dat ik nog eens een keer even op televisie mag komen. Wilt u allen zonder wet en vergeven. Wilt u ons later ook weer patten waren als we naar huis gaan, dat we weer veilig thuis mogen komen. En wilt u verder ook voor de hele wereld zorgen. Amen. Goeie komst. Nou, op naar de radio. Ja, inderdaad. Het weer in Drenthe. Vandaag is het weer even winnen. De temperatuur valt wat tegen, want gisteren hadden we 18, 19 graden. Dan moeten we daar. Flink wat zinnen. En we hebben een temperatuur om bij de 16 graden in het. De midi van Friesland. Nou, en nu ga ik het weer even doen. En nou een mooi plakje, zie je, André? Ja, ik ga nou een mooi plekje opzoeken. Oké. En dan ga ik voor jullie het weer vertellen. Ja, dat snap ik. Ja, en dan ga ik de camera altijd 16. Zie je dat lukken? Ja, ja. Oké. Nou, ik denk niet verstaan. Goedemiddag, dames en heren. Dit is hier een nieuw RTV 14 weerbericht voor vandaag. Morgen overdag schijnt de zon geregeld. Het is dan overal droog. De temperatuur is zo tussen de 15 tot lokaal 17 graden. Volgende maandag komt er weer een nieuw weerpraatje. God zegen, een fijne avond. Zo, jongen. Ja, Knalst het er zo uit, hè? ja ik ken het gewoon zo zeggen. Je doet hier elke dag of zo wat. Nou, en nou maar een beroemd waarman worden. Ja, dat zou toen natuurlijk mooi wezen. Maar ik weet net of dat lukt. Nee. Nee. Nou, vast wel. Ja, dat hoop ik wel. Nou, super bedankt, jongen. Ja, je werk. Jo. Het zou zeker goed komen, ja. Oké, En dan kan je met al je via YouTube versie. Ja, Ja. dan gaan we dan. Ja, en dan kan je direct nog even abonneren. Ik nog. Ja, dat alle mensen het kunnen zien. En dan kan je zo maar rijk worden. Wat een mooi stijl. Mooi stel, hè? Dit zijn 2 logies. De grootste 2, die komen van Damelongen. En de hoort woontjes bij van uzelf. Mijn zus die zit op Gran Canaria. Die komt hier weer om. Dus haar 14 dagen moet logeren geweest. Dus je zus had van Gruttehoen en Jo van de Lietskes? Nou ja, ik ga eigenlijk wel van een grote hoen, maar je mag er om te vragen. Dus dan is het extra spultje van, ja, wat past het beste bij je? Ik ga hem alvoeren een vergadering, dus ik denk nou even snel een blokje maar zo om. Een vergadering, waarvan? Een vergadering waarvan? Ja, ik ga vorige week mijn eerste groene krant uit Jonghuis en heel Friesland. En daar ga ik om alvoeren even een evaluatie maken, maar de Friese Milieufederatie. De groene kranten? De groene kranten, ja. Ik ben wat dat betreft wel een beetje een duurzaamheidsman. Hier een van de oprichters van Oensjerk, een Greencherk.
En ja, we renompereren hier maar het idee rond de kennis en ervaring die we onder andere opdoen in Oornsjerk, waar we graag provinciaal delen. En dat doen we middels een groene huis- en huiskronten. Ik ken het zelf net zo goed oer dat er een hele hoop kennis en ervaring is wat in de meerschap heen bloot. Ik in Oornsjerk, dan denk ik ja, we zijn met afval bezig, we hebben een prachtig mooie bijenweide gekregen. Of tenminste, dat moet er nog uiteen zetten in het varier. En dan denk ik ja, we zijn op zich zo goed bezig. En ja, dat wil ik graag delen. En dan denk ik, ja, net iedereen wil dat zien, of net iedereen is er maar bezig. Terwijl dat het wel uw toekomst is, dat we op een mooie manier in de wereld staan moeten. En ja, dat begint bij jezelf. Dan ben je natuurlijk zelf leading, maar jezelf ja, mooi slag. Dan, oh, de smeert hem al in. Die had net zoveel geduld. Maar goed, ja, dan moet je machinaal vaststingen. En ja, als communicatieman is dat natuurlijk de uitdaging om dat maar ook te delen. Volgens mij met de... Ja, de hond die stond knappen volgens mij, dus kom erop.